Hallo beste kijkers, we staan hier op de kade na. En 24, 26 en 27 juli is het weer zoiets. Maar dit jaar bestaan de kadefeesten 15 jaar. En ze hebben de zondag een heel speciaal iets. Dat is Stichting Oude Chevraaien. En dan gaan ze een ode brengen aan onze Maastrichtse iconen. Dus, wat is los in Maastricht? Wat is los met 15 jaar kadefeest? Ja, een bijzonder moment. Daar Stichting Oude Chevraaien na. Ja, en zondag tijdens de kadefeest heb je een bijzonder moment. Dat klopt. We hebben eigenlijk het idee opgevat om oude verleden Maastrichtse artiesten te herdenken. Een Leni Mente, een Johnny Blanco, een Benny Nijman en dat soort jongens, René Indemee, die zien er niet meer, maar die hebben geweldige muziek gemaakt. En we hebben eigenlijk gedacht, dat maakt niets verloren gewoon. Dus alles wat er omheen hing. Daarom werken we ook samen met de familie Hoes. Die hebben hier veel materiaal om dat blijvend in Maastricht veilig te stellen. Met de gelegenheid op die kadefeesten. Die lui via tributes allemaal te gaan nadenken. Op 27 juli vanaf 2 uur 's middags. Ja, de stichting is niet eenmalig, maar je blijft deze stichting in ere houden. Dat klopt, want we zien nog lang niet klaar. Denk ook aan een zangeres zonder naam die in Maastricht heeft gewoond. Dus zou je zelfs aan Belgisch Limburgs kunnen denken. Maar het gaat zich dus erom om alles te verzamelen, vast te leggen en ieder jaar te herdenken. Waardoor in de prachtige mooie stal dat ook altijd blijft. Frans, stichting Oude Chevraaien na, kippenvel, Hinnevel of noemen ze dat hè? Ja, zo Hinnevel, dat klopt inderdaad. Het gaat om hartstikke groots op te zien. Die stichting Oude Chevraaien wil vooral Maastrichtse componisten in ere houden. Dat zien al die zangers wie Johnny Blanco, Johnny Hoes hadden we. Benny Nijman, dat zijn liedjes die we allemaal kennen. Op het friet op een bank. Op het friet op een bank. En maar als voorbeeld. Dit is misschien een beetje een grapje, maar gruut zien op de stad is veel meer dan gruut op de monumenten of gruut op de bezoekers die we hebben. Kijk eens wie veel lui naar de stad komen. Maar gruut zien op zijn eigen taal. Die voor iedere dag gebruiken en dat levend houden. En levend houden in de muziek is nog veel belangrijker. En die muziek verbinden ze allemaal, Maastrichtenaren en niet-Maastrichtenaren. We zingen die liedjes samen en samen moeten we de toekomst vormgeven. Dus ik vind het een goed initiatief en we zullen kijken wie we dat nog samen vooruit kunnen brengen. Ja Frans, kadefeest is 15-jarig bestaan dit jaar en de zondag heb je echt een speciaal evenementje. Ja, zondag gaan we wat speciaals doen. Samenwerken met lui die een soort boebegodvoorzitter van geworden. Chevraaien heet dat. En dat betekent, we gaan je terughalen overleden artiesten in Maastricht die toch een vooraanstaande rol hebben gespeeld. Voor de dialectmuziek en voor het dialect. En dat is onder meer Johnny Blanco, Friet op een bank, Leni Mente, Creedence Queer, René Indemee, niet te vergeten, die toch een ander soort muziek heeft gebracht. En natuurlijk, uit mijn dorp, Benny Nijman. En daar hebben we zat op muziek voor, de ganse zondag met samen met Cataplana, de band, om dat te gaan te realiseren. En we hebben heel veel Maastrichtse artiesten gevonden. Ik kan ze niet opnoemen, de lui moeten maar komen kijken. Die allemaal live die nummers gaan zingen van Leni Mente, van Johnny Blanco, van René Indemee. Dat zien dan trouwens ook Limburg artiesten. En van, van Benny Nijman. Die gaan dat doen. Ja, 15 jaar ook kadefeest op bijzonder momenten. Ja, Dries zijn aan de kant, dan wil niet via de camera altijd. Ja, ik snap ook niet voor wat niet. Hè. Nee, Drie wil altijd op de achtergrond. Altijd, hè. En dat is ook het allerfijnste voor hem. Drie deed alle administratie en alle ellendige dingen die ik binnenbreng, moet hier oplossen. Onder andere sponsoren en nummer op allemaal, programma maken. Alles wat met administratie te maken heeft, het financiële gedeelte, dat deed Drie. Dus Drie is meer in de maan met de kop en ik in de maan met de mol. Verdree even naar de camera, alleen verdree. De kind wel even zweten, dat de lui zien wie Drie is. Hè. Ja, oké, hebben we dan toch nog even een beeld gehad. Ja, gelukkig. Ja. Uniek. Super. Ja Frans, je maakt de kiekers oproepen, alsjeblieft. Wie? Ja, de kiekers oproepen voor de kadefeest het weekend. Oh ja, dames en heren, 24 Hallo beste kiekers. Dames en heren. Hallo beste kiekers. Hallo, ja, hallo beste kijkers van Wat is Los in Maastricht. Dat is toch een van de betere zenders, hè? Mag je wel zeggen of niet? Tuurlijk. 24, 26 en 27 juli, dan is het weer zoiets. Gratis. Hij op de kade.
We hebben een overkapping. Mocht het regenen, staat je terug. Mocht het stikheet zien, staat je in de schaduw. Dus 24, 26 en 27 juli, dan gaat het aan de gang. Dus kom allemaal. Gratis entree en nog altijd een betaalbaar pilsje. En dan zingen we op een friedhof op een berg. Heb ik leven hier bedankt voor het schoentje dat Heer aan mij gegeven heeft. Al die geld wat los is in de streek.